Bonjour! Vandaag is het moestuindag. Het heeft aardig wat geregend. En het is best wel koud. Maar het voorjaar begint toch wel een beetje los te komen. Dat kan je ook wel zien. Hè? Mooi groen. En je hoort de krekels ook. Ik weet niet wie ze kan horen, maar ik hoor ze heel goed. En ik dacht eens even in de moestuin kijken wat er allemaal gebeurt. Kijk. Hier hebben we, even kijken, ja hier zo, de zeekool. Die begint het aardig te doen. Die heb ik vorig jaar en het jaar daarvoor gezaaid. Van 10 zaden. Daar heb ik uiteindelijk 3 planten overgehouden. En hier staat nu mijn frambozen. Die heb ik hier zo in het soort van heuveltje gezet. Die stonden eigenlijk aan de andere kant. Daar heb ik ook een moestuin, daar gaan we zo over kijken. Maar die liepen een beetje in mijn tuin in. Dus ik dacht, ik zet ze gewoon hier neer. Het zuiden is daar. Dus als ze dan naar het zuiden willen lopen, dan lopen ze mijn moestuin uit. Dat lijkt me beter dan mijn moestuin in. Nou, heel veel uien. Dit zijn van die kleine uitjes. Ik heb ook uien gezaaid, maar dat komt allemaal nog niet zo. Ik geloof in maart dat ik ze gezaaid heb, maar moi. Knoflooken doen het wel heel goed. Maar die staan ook al vanaf november. Kijk, daar nog een zeekooltje. En aspergeplanten gaan ook de goede kant op. Die heb ik in 2019 gezaaid. Ik had 6 planten, maar 2 zijn er. Ja, even kijken, waar is die ene nou? Waar is het nog een beetje? Ah, hier, moet kijken. Dat is eigenlijk niks. Die komt omdat er... Oh, ik zie daar wel een heel kleintje komen hier. Er lopen hier van die woelmuizen rond. En die dachten van... aspergeworteltjes. Die kon hem de planten zo uittrekken. Hadden we vorig jaar, eind vorig jaar al last van. Toen wilde ik wortels oogsten en dan oogst ik alleen zo'n kapje. Ze waren allemaal mijn winterwortels en mijn pastinaken aan het opeten. Dus als ik nu ergens een gat zie, dan gooi ik er gelijk een dikke steen in. Ja, ik denk dat dat heuveltje ook niet echt meewerkt. Dus ik weet nog niet precies hoe ik er nou vanaf moet komen. Op een goede, nette manier, laat ik het zo zeggen. Dus voor tips zijn welkom. Nou, hier heb ik een tijdje terug pastinaken gezaaid. Komt niks op. Knoflook doet echt heel goed. Maar aardbeien gaan ook echt helemaal goed de goede kant op. En mijn bessenstruiken, rode bessenstruiken. Hier en daar. En die heb ik ook op het heuveltje gezet. Ik weet niet of je het ziet. Die kleine... en daar. Die komen eigenlijk uit 2 takken. Ja, van die rechts... Ja, eigenlijk 1 tak gewoon. Daar zo achter die 2 esbomen. Daar heb je een rij hazelaars en daar stonden zeg maar de erfafscheiding en daar stonden gewoon sprieten van rode bessenstruik. Dus die heb ik eruit gehaald, die heb ik in stukjes gesneden en neergezet en dat werkt eigenlijk perfect. Hier een paar leuke rode koolplantjes, die heb ik gekocht bij een jongen die kweekt groenten midden in het bos, helemaal off-grid. Echt fantastisch hoe hij dat doet. Hij heeft ook werkt met bronwater. Heeft gewoon 1 of 2 zonnepaneeltjes. Woont in zijn camper. Samen met nog 2 vrienden met een eigen camper. Hier staan aspergebomen. Oh ja, daar komt er een. Even kijken, hoe heb ik hem er nou goed onder zitten? Dat is nog een probleempje. Oh ja, daar is die. Nou, dit is rucola. Die laat ik maar gewoon in het zaad schieten en dan knip ik hem weer eens af. Dat werkt op zich goed. Pluksla. Begint ook een beetje te komen. Nou, gaan we nou even naar de andere kant. De andere helft van de moestuin. Oh, we kunnen eerst wel even kijken naar nog wat kleine plantjes. Natuurlijk ook tomaten en zo gezaaid. Ja, het is allemaal een beetje... Het is natuurlijk nu al 7 mei, geloof ik. Oh, hier staan, ja. Kijk. Dit zijn... God, kom ik er natuurlijk weer niet op. Artisjokken, ja. Daar had ik er ook 2 planten van, maar die zijn ook opgegeten door de boelmuizen, jammer genoeg. Nou, hier staan wat planten die het overleefd hebben, de winter. Dus de citroen heeft het echt goed gedaan van de winter. Geen blad verloren. Vorig jaar was hij bijna helemaal kaal na de winter.
Maar hier staan, zeg maar, mijn kindjes, tomaten, paprika's en jalapeno's. Hier hebben we een tabak. Dit is een maandje jonger, dat is eigenlijk net gekiemd. Hebben we zelf geoogst het zaad. En dat gaat ook goed. Hier staan komkommers. Die beginnen nou ook een beetje te komen. Even omdraaien, want het wordt wel erg de andere kant op. Als het goed is, komt hier dan courgette uit. Maar goed, daar zie ik nog niks. Nou, dan gaan we even bij de andere kant kijken. Maar groen is het wel. Hè? Heel mooi groen. De regenton in de verte is ook helemaal proppievol. Kijk hier weer die knoflook. Echt hartstikke goed. Een explosie van koriander. Gewoon van allemaal zaad dat gewoon weer opgekomen is. Nou, ik heb 1 kropje ijsbeersla. De rest is niet opgekomen. Lekker radijsjes. Hier staat wat andijvie. Maar dat kan ik wel een beetje verplaatsen. Hier heb ik ook uien. Of prei, dat weet ik niet. En wit uien heb ik hier gezaaid. Wit ui en prei. Maar wat is weet ik nog niet. Maar dat komt vanzelf wel. Oeps. Hier staat nieuwe spinazie. Daar hebben we een rijtje eikenbladsla. En hier winterspinazie. Dat heb ik ook nog nooit gedaan. Dat moet je dan in augustus zaaien. En ik dacht lekker in de winterspinazie. Maar dat komt dan dus in april. Dus we hebben nu al lekker 3 keer spinazie gegeten. Hier een grote witte radijs van die langwerpige. Dat noemen ze hier navets. Kan in de soep, maar ook in de sla. Hier heb ik wat kool gezaaid, boerenkool en van die witte kool. Kijk, en hier zie je overal nog overblijfselen van de frambozen die hier de tuin in liepen staan. Dat gebeurt eigenlijk nu ook bij de Japanse wijnbes. Kijk, dat zie je daar. Naast die aardappelplant, daartussen ook. Dus die wil ik eigenlijk ook hier weg hebben. Het is gewoon zonde om daar die moestuinruimte aan op te offeren. Ik denk dat ik hem gewoon tussen de bomen ga zetten. Gewoon maar proberen. Dan rustig kijken, de helft overzetten. Of nieuwe spruiten overzetten. Kijken wat het doet. Ja, ik dacht vorig jaar dat ik zoveel aardappelen had geoogst. Dat ik daar een heel jaar mee kon doen. Maar die waren in december dus op. Dus ja, nu heb ik weer een klein veldje. Ja, hetzelfde soort veldje. Iets groot, iets kleiner wel. Maar we hebben echt meer moestuingrondruimte nodig om echt self-sufficient te kunnen zijn. Dit is eigenlijk nog maar hobbywerk, begin ik zo langzamerhand achter te komen. Kijk, hier staat ook nog een hele mooie zeekool. Het is eigenlijk hetzelfde als asperges, want je bent natuurlijk op zoek naar groenten die je ook al in het vroege voorjaar kan eten. En net als asperges kan je de spruiten, dit is natuurlijk al veel te groot, kan je de spruiten eten. Dus dan komt het boven de grond en dan moet je er een emmer op zetten en dan blijft het lekker mals. Maar deze moet gewoon eerst nog wat groeien voordat je pas kan oogsten. Nou, dat was het wel zo'n beetje, denk ik. Ja, het ziet er op zich wel leuk uit. En ik hoop dat het weer een mooi moestuinjaar wordt. Met een beetje meer warmte en zon. Want daar zijn we nu wel aan toe. We hebben wel een paar mooie dagen gehad al, maar het kan stukken beter. Nou, dat was het. A plus!